Hai sranan, mi mooi, sweetie kondre. Kijkers, goedenavond. Hier zijn we nou weer met ons programma Afrekenen met het verleden, voor een beter heden. Het is onze 23e uitzending vandaag. En vandaag willen wij aandacht besteden aan de regeringsverklaring, onlangs gehouden door Bouterse hemzelf als president in Slans vergaderzaal. Ik zei het al de vorige week, dus dat we weer erop zouden terugkomen. En nu zijn wij zover. Als wij onlangs hebben kunnen vernemen dat hij tijdens een jaarrede op 1 oktober gezegd heeft dat Suriname maar een tekort heeft van 1,6 miljard. Dan vragen wij ons af, wanneer we kijken naar de hoge leningen, de grote leningen die onlangs genomen zijn door deze regering bij verschillende landen in de wereld, dan rijst bij mij de vraag, als dat daadwerkelijk klopt, is het niet veel hoger? Ik heb daarom uitgenodigd vandaag de heer ingenieur de heer Mungra, omdat hij als geen ander begrotingen heeft zien komen en gaan. En hij kan heel wat daarover vertellen. Laten wij hem welkom heten. Goedenavond. Ja, dankjewel Joyce. Ja, ik denk ook zo dus dat u hebt gezien hoe de president zijn jaarrede heeft gehouden en gepresenteerd. En waarbij hij verschillende zaken heeft aangehaald, waaronder die 1,6 miljard. Gelooft u zelfs daarin? Kijk, die begroting op zich eigenlijk, als we kijken daarnaar, dan gaat het om een astronomische getallen. Ja, we praten over een begroting waarvan bijvoorbeeld de uitgaven in die begroting zijn aangegeven als te zijn bijna 15,3 miljard afgerond. En dat is een gigantisch astronomisch groot. In Suriname zijn we nooit eerder gewoon geweest met zulke grote torenhoge uitgaven, ja, maar ook natuurlijk ook niet inkomsten uiteraard. En inderdaad heeft aangegeven dat de begroting 15,3 miljard is ongeveer, zeker om precies te zijn 15 miljard 273 miljoen 130.000. Maar de inkomstenzijde is dan 13,6 miljard. En daarvan, dus dan zou dat betekenen een tekort van 1,6 miljard. En je zou denken dat inderdaad, zoals het wordt aangegeven, dat het tekort werkelijk is 1,6 miljard. Maar als je mij vraagt, ik vind het gewoon een stukje volksverlakkerij. Want waarom? Als we kijken naar die inkomstenkant, dan zien we dus dat een heel groot deel, ja, van die inkomsten zijn geen inkomsten. Want wanneer je praat inkomsten, betekent iets waarvoor ik werk, en winsten, dingen uit arbeid, noem maar op. Je verdient het, ja, je hebt het verdiend als land. Is jouw verdienste dat zoveel is? Nee. Van die 13,6 miljard, Joyce, is ongeveer 7 miljard 146 miljoen 370.000. Dat komt uit schenken en leningen. En die schenkingen, dat is echt niet zo geweldig veel. Het zal een paar miljoen wat zijn. Maar het komt voornamelijk, komt dat bedrag uit leningen eigenlijk. Ik zeg, wanneer je 1,6 miljard dan tekort hebt, betekent dus dat je die leningen nog niet hebt gevonden of die leningen niet hebt gevonden. Begrijp je? Had je deze 7 miljard aan leningen niet gevonden, toch? Dan zat je met een tekort van dus 1,6 plus 7,1 miljard. Dus het is bijna 8,7 miljard. In feite, wat vrij vertaald betekent, dat in feite je tekort gewoon 8,7 miljard is. Want het is geen inkomsten die je hebt verdiend als natie, als overheid. Het zijn gewoon pure leningen die je gaat treffen. En je hebt namelijk niet voor alles kunnen lenen, dus die 1,6 miljard die is overgebleven. Dus ik vind het eigenlijk een stukje misleiding, zoals het wordt gebracht.
En ik denk dus dat dat duidelijk blijkt eigenlijk ook uit de verdere verhaal in al die begroetingen en die subbegroetingen. Maar kijk, zoals u dat hebt aangegeven, hè, het gaat om ettelijke leningen die gesloten zijn met verschillende landen in de wereld. Miljarden. We praten niet van SRD of miljoenen, maar van miljarden. Kijkt u, denkt u zelf dus dat ze in staat zullen zijn, gelet op de economie die we hebben, dat ze het zullen kunnen betalen? Joyce, omdat je verbroken Timon, als ik een bedrijf heb, ja, en dat bedrijf produceert iets, en laten we zeggen, het bedrijf produceert en we krijgen inkomsten, laten we zeggen, wat een fictief bedrag, 1 miljoen per jaar, maar dan ga ik 5, 6, 7 miljoen ga ik erbij lenen, terwijl ik met die miljoen heb ik aan inkomsten en mijn uitgaven zijn bijna gelijk. Er weinig mogelijkheid is om dat te betalen. Dan ga ik niet zulke hoge leningen. Dan moet je de tering, zeggen, je moet je de tering naar de nering zetten. Ja? En als ik kijk dus naar die begroting, dan doen we dat juist niet. We produceren niks. We verdienen vrij weinig. Ja? Onze uitgavenpatroon is hoog. En we gaan lenen alsof we gek zijn. We gaan à la dol lenen. Want je moet rekenen, deze leningen die er zijn, die 7 miljard die aan lening komt bovenop die 20 miljard die we al schuldig zijn aan het buitenland. Klopt. Begrijp je? Dus je begrijpt, het is niet deze 7 miljard die we al zitten. Ja. We zitten ook al met de 20 miljard aan leningen die moeten worden betaald. Dus we leven waar het om komt. We leven hiermee echt boven onze stand. We willen meer uitgeven, laten we preciseren wat we verdienen. En dan gaat het met name om lenen. Je zou zeggen, oké, lenen in principe zou niet slecht zijn. Tot binnen bepaalde marges en binnen bepaalde randvoorwaarden. Het hangt af, waarvoor ga je die leningen gebruiken? Ga je die leningen gebruiken? Ik heb een productiebedrijf, ik leen en ik ga mijn productie opvoeren. Ik ga mijn productie efficiënter maken, noem maar op, dat ik goedkoper kan produceren, zodat we meer inkomsten naar binnen kunnen brengen. Maar gebeurt dat hier? Welk deel van deze leningen gaat worden geïnvesteerd in het opvoeren van de productie? Ja, aan het verbeteren en vergroten van jouw verdiencapaciteit in je land. En ik denk dat zijn de vragen die daar worden gesteld en die velen willen weten. Oké, je leent, goed, je wilt toch lenen, maar laten we weten wat ga je met dat geld doen. Begrijp je? Maar als ik kijk naar de projecten, want als je in die begroting van die hele 15 punt zoveel miljard, gaat er een groot deel eigenlijk wordt besteed aan projecten. Ik dacht aan programma's en projecten, bijna 11,5 miljard. Ja? En dat zijn projecten en een aantal andere zaken. En als we kijken, ik heb begrepen dat daarin zitten onder andere Dalian 5 voor 1,3 miljard. Het bouwen van zeeweringen 631 miljoen. En dan wegen 560 miljoen. Ja? En dat was iets wat ik wezenlijk ben geschrokken. Er staat verbetering vliegveiligheid in Sanderij, 858 miljoen. Ik bedoel, dat hele Sanderij wat daar op dit moment staat, is niet eens 858 miljoen waard. Begrijp je, daar bouw je zeker 4 van dat luchtvaartgebouw en die baan die daar is daarvan. Dus 858 miljoen is geen kattenpis. Dus zo zullen zullen waarschijnlijk nog meer projecten, voor zover ik de begrotingen, de detailbegrotingen van de ministeries heb kunnen zien, heb ik in de snelheid dit kunnen traceren. Maar dit zijn geen projecten die direct werkgelegenheid en productie opvoeren. Indirect misschien zou je kunnen zeggen, het is een stukje infrastructuur, het is supporting naar de productie, maar de productie zelf, daar zien we veel weinig voor. Maar kijk, u hebt
projecten aangehaald. Het gaat om heel wat projecten, dus hij is echt van plan. Maar vele van die projecten, meneer Darren, zijn projecten die reeds geprojecteerd waren, waarbij er gelden reeds beslissend en bepaald waren deze projecten te zullen uitvoeren. Maar we hebben gezien dat dat niet gebeurd is. Klopt dat? Ik denk dus dat dat voor een deel zeker klopt. En vandaar dus dat eigenlijk, het hangt af ook hoe de begrotingen worden gemaakt eigenlijk. Hè. Als we kijken hoe de begroting wordt gemaakt, dan daar is heel wat te doen om geweest. Vele mensen hebben aangegeven dat in feite de begrotingen meer transparant moeten zijn, meer inhoudelijk duidelijk moeten zijn. Met name merken we dat vaak begrotingen niet anders is dan een kopie voor een groot deel van de begrotingen in voorgaande jaren. En daar spiegelt men zich aan zonder te kijken van je hebt dat en dat op de begrotingen gebracht, maar heb je die capaciteit om dat ook waar te maken? Ja? Wat heb je daarvan kunnen produceren en wat niet? Je moet dus die begroting daarom in samenhang met die begroting van het vorig jaar op zijn minst en liever van voorgaande jaren ook zou moeten doen. Begrijp je? En natuurlijk, ik las toevallig een stuk, ik dacht de Palu heeft dat geschreven en ik vind toch wel dat er een goed voorstel, ook wanneer je de begroting maakt, om direct in die begroting aan te geven de financieringsbron. Uit welk bron komt dat, dat weten we, want anders zit je ons weer iets mooie dingen voor te houden. Als ik de president heb gevolgd, na elke zinsnede of na elk alinea was het van we will make it, no? Of we can do it, we can do it, but tell me how you are going to do it. Begrijp je? En waarmee en met wie? Begrijp je? Dus maar dat zijn die dingen. Maar als we ook zo kijken, China is het land die Suriname heel veel geld geleend heeft. Dan vraag ik me zo af, we kennen de perikelen van China in de wereld. Dan vraag je af, China moet hebben gezien zeggen, hé, Wanyan heeft mij, want Suriname is niet zo goed, ligt niet zo goed aan de grond wat de financiën betreft. Dus ze lenen maar. Met die verstande dat op een gegeven moment er een ogenblik zal komen waarbij China zegt, denkt u dat dat kan spelen? Ik denk als we kijken naar een aantal gevallen, recentelijk in Ecuador, waarbij ze hebben geïnvesteerd in de olie-industrie, wetende, ze hebben miljarden geleend, weten dat de mensen niet in staat zijn om terug te betalen, maar je leent ze. Ja. Bijna doet het me denken aan de werkwijze van woekeraars. Je komt een lening zoeken, ze weten dat je collaterals hebt, dus onderpand. En men begint je te geven, en men is al lang blij, men weet dat je het niet gaat kunnen terugbetalen, zodat ze op een goedkope en makkelijke manier jouw zaken kunnen overnemen. We hebben China, we kijken naar in Ecuador, kijk in Djibouti, er zijn een tal van landen waar grote miljardenleningen zijn gegeven. En waarbij tegen het eind blijkt dus dat op een gegeven moment ze alles hebben overgenomen omdat men niet in staat was om te betalen. Er is pas een van de landen, namens even ontgaan, waar ze een airport hebben gefinancierd, konden ook niet betalen. En de Chinezen zijn dus nu ook de eigenaar van jouw airport. Begrijp je, beheersen alles. En daar moeten we oppassen dat we dat niet hebben. Er is in de wereld inderdaad een duidelijke tendens waarbij men praat van het Chinese kolonialisme. Het is een andere vorm van het koloniseren van mensen. Vroeger kwam men en met geweld nam men je land over. Dit is het economisch kolonialiseren van landen en we moeten daar zeker voor oppassen. De Chinezen moeten we weten, zijn geen filantropen. Niemand geeft geld zonder iets of zonder er op welke wijze dan beter van te worden. We hebben inderdaad met grote bedrijven en grote belangen als onderpand hebben we ook leningen verstrekt. We moeten de kunstje straks om ze te behouden. Dus het is een kwestie die we echt met z'n allen goed naar moeten kijken en voor moeten waken. Kijk, ik had nog 2 vragen, maar gelet op de tijd denk ik dus dat ik één ervan zal stellen. Onlangs heeft Abraham zijn Ozeer gezegd dat de verkiezingen waarschijnlijk met 2 maanden vervroegd zullen worden in verband met Idul Fitr dat gehouden zal worden op de dag van 25 mei 2020. Kan dat? In feite, als je dus strikt volgens de wet
zou dat niet kunnen en niet mogen. Omdat elke regering is voor een bepaalde een tijd gekozen, voor 5 jaar. En tot de laatste dag heb je recht erop en zou je moeten aanblijven. Dus het lijkt me sterk. Ik vind het trouwens gek dus dat zo indien inderdaad iets dergelijks speelt, dat in een politieke bijeenkomst dat zo naar voren en naar de buitenwereld de samenleving wordt gegeven. Was losgelaten. Maar dit is een kwestie die echt in de assemblee, waar de wetten worden gemaakt, gewijzigd, nieuwe wetten worden gemaakt, etc. Waar dit soort besluiten daar wordt genomen en niet in politieke podia of in een politieke vergadering. Oké, meneer Herm, heel hartelijk bedankt. Er was nog veel meer lieve mensen, maar ja, gelet op de tijd moet ik het hierbij laten. Maar we zien weer wat deze mensen bezig zijn te doen met ons als land, als natie. En soms denken ze dat we nog steeds slapen. We zijn nog steeds in een winterslaap. Maar de koorden krabiasi, want tegen Wansani 2020 zal er een heel ander beeld tevoorschijn worden gebracht. Door dezelfde kiezers die vandaag zo hoog over de daken schreeuwen wie wordt boter. Mensen, heel hartelijk bedankt voor het willen kijken en tot de volgende keer. Dag. Hai Sranan, Mimo